Waar kan de Limburgse reiziger informatie krijgen? Waar kan het personeel pauze houden? Waar staan kaartjesautomaten? Cruciale vragen als je als vervoersbedrijf het bus- en treinvervoer in Limburg wil doen. Veolia was in de race voor die concessie, maar concurrent NS weigerde die informatie te delen met Veolia. Terwijl het bedrijf daartoe wel verplicht is. Zo blijkt uit het vandaag publiek gemaakte rapport van de Autoriteit Consument en Markt. En bovendien kreeg NS-dochterbedrijf Abellio geheime informatie van een oud-directeur van Veolia. Ja, Abellio wist dus wat de concurrentie aan het bakken was aan zijn voorstel richting Limburg om met die en die treinstellen te gaan rijden. Abellio kreeg uiteindelijk de opdracht voor het openbaar vervoer in Limburg. Maar toen bleek dat dat bedrijf de zaak besodemieterd had, werd de gunning ingetrokken. Vraag is of moederbedrijf NS op de hoogte was van de malversaties. De Autoriteit Consument en Markt constateert van wel. En ook een inmiddels op non-actief gezette topvrouw van Abellio verklaarde dat eerder al. Er is een voormalig medewerker van Veolia op voordracht van NS betrokken bij de aanbesteding in Limburg. Vanwege zijn kennis van het openbaar vervoer in Limburg. Dat hebben wij juridisch getoetst bij de juridische afdeling van NS. En daarnaast was ook de hoogste leiding van NS volledig op de hoogte dat deze meneer betrokken was.